In deze videoreeks staan wij stil bij 5 vergeten crisissen. 5 landen waar je normaal niks in de media over leest of hoort, maar wel waar er ernstige nood is. Vluchtelingen die op de vlucht zijn voor oorlog of geweld. Mensen die een gebrek hebben aan schoon drinkwater, aan onderdak, aan voedsel. Nummer 2 in de serie van vergeten landen is Burundi. Een land waar u waarschijnlijk nog weinig ooit van gelezen of gezien heeft. Een land wat ik zelf een paar keer heb mogen bezoeken. Een prachtig land als je er doorheen reist. Mooi glooiend, overal kleine dorpjes. Maar dat liefelijke aangezicht, dat staat in schril contrast met de armoede en de ellende die dat land de afgelopen jaren heeft moeten doormaken. Veel strijd, veel conflicten. En dat heeft ertoe geleid dat mensen gevlucht zijn naar de omliggende landen. Daarnaast is het nog eens zo dat meer dan twee derde zelfs, leeft onder de armoedegrens. En door die terugkerende vluchtelingen ontstaat er ook strijd over van wie is dat stukje grond nou ook nog weer. Het mooie van het werk van de ZOA in Burundi is dat ze niet alleen maar voorzien in de basisbehoeften zoals water en voedsel, maar dat ze ook aan vredesopbouw doen. Ze werken ook aan de oorzaken van de conflicten. Namelijk om te kijken of je iets zou kunnen doen aan de ruzies die er ontstaan zijn over grond. Omdat het land zo weinig in het nieuws is, is het ook heel lastig om daar fondsen voor te werven. Dus de hulp is ook zeer beperkt voor Burundi. Samen kunnen we hier wat aan doen. Helpt u ook mee? Kijk dan op zoa.nl/devergetenlijst.